Ja, Bradagasa, hier zijn we weer Cultuur TV speciaal voor jou. En natuurlijk, als je hier bent, Pretoria Laan, en dan heb je het mooie Broekenpaleis.nl voor grote maten, heermode, polo shirt, trui, t-shirt, ondergoed, noem het maar op. Ze hebben het hier. Grote maten, alles hebben ze hier. Dus kom een kijkje nemen. Altijd gezellig hier. En dan kan je het combineren met een lekkere dagje markt natuurlijk. Pretoria Laan. En dan heb je het hier. Hier heel gezellig, heel mooi. Natuurlijk, Pretoria Laan. Abu. Ja, maar sa jou de baka Cultuur TV speciaal voor jou hier Rotterdam natuurlijk. En toen daar Rotterdam por foto, daar we takken de Srama natuurlijk ook toe. Dag meneer, wat is uw naam? Iwan Haakmat. Iwan Haak, bekende naam. Ik ben geslacht Isaias en ik blijf het. Oké, maar je Haakman, hé, maar Isaiah is ook bekend. Ja. Goedendag meneer, en hoe gaat het met u, Fafoen? Nou, het is de eerste dag dat de zon schijnt. Dus iedereen is op straat, dus ik ook. Met vooral februari. Ja, maar februari is ook een dure maand. Inderdaad, is dat die roman. Maar Pirentivitide. Ja, dat klopt, op hier in Tivitide. Gezellig. Hé, maar volg je de ontwikkelingen daar in Suriname? Ik ben er haast dagelijks mee, begrijp je, op de televisie. En ook op de telefoon om te horen hoe het gaat in Suriname. Dan volgt u zeker ook Cultuur TV. Ja, me luko fadema en libi fa ego. Maar we bedoelen als standaard drapen hey no de. Je verstaan akuse jumancheri. En mi hoop dat ik go to chat. Ja, maar boonsa niet want tangan go to chat so fromo. Alles wat zijn hier naar fromo disi. Laatst de maar bego ontrooi maar Sandra op een kamp. Ja, maar behalve dat ook toe naar rechterlijke mag ook toe adjeslik de mij jugu de man de eens. Dat is dat noms dong, dat moest ook mopo, dat moest ook mopo. Die volle categorie 1,4 miljoen PGE verdient. Afortumsi. 1,4 miljoen. Jongen, nou al los man heeft verdient dominee 10.000 SRD of 15.000 SRD. Luko no, maar Sandy zit dona a regering en mevrouw Simons voor Luko sa do donatori disi. Samus do, ambustake, je verdient te veel. Nou, ano e wa mustaki want if you begin a PG in een Luko PG wang, ifosa, im Luko ala de tras ma ook to. Want no alas may sor wan finga ta PG. Ja, maar no PG wa im Luko ala de tras ma ook to. Im har walain. Im luku suma setting. Ja, im Luko suma sete ook to ma im har walain. Wat no Luko PG wang. Tak na PG wang. Want no we sorfinga ta puangas mama suma de trama di baka. Wat altijd teamexo na nga finga. Why sorga lok to ma drie e kayo. Maar het belangrijkste is, want als ze zoveel verdient, hè, dan, jongen, bijna is het omkopen, want toen is mijn taggie. Het kan best zijn omkopen, maar zoek de oorzaak. Ja, wie heeft het geregeld en hoe komt het dat het geregeld is en hoe komt het dat het geaccepteerd is? Wat dat voeren, hè? 1,4 miljoen, zou een euro erop hebben. Nee, maar hoe komt het dat het geaccepteerd is, begrijp je? Nou, wat maar noemen acceptering, wat organisatie accepteren, dat nasani. Dan zit hij naar de vorige regering. Ja, maar een vorige regering zitting, maar oké, maar dan kan regering die is draaien en bakken. Ja, toch? Want 1,4 is wel veel geld. Als je 1,4 is wel veel, je komt op een bepaald bedrag, begrijp je? Dan moet je ook zeggen van meneer, wat te veel is, geef het terug. Moet het ook terug met TBK, dus hoe zie je het? Meneer, ik zie het van, pak die mensen zijn bezittingen af. Ik verstaan, die aman bij het extra naar 1,4. Mega santroon radelijk zijn, nog eens rood aan zomaar. Want amana enige wang, die doet een krokodissie. We veranderen misschien wat change misschien. En wanneer een nieuwe regering komt, ze gaan het harder aanpakken. Het beleid moet beter. En dan wat verwacht je van het nieuwe, wat zie jij? Ik zie nog geen vooruitgang. Nog niks. Nee. Ik zie nog geen vooruitgang. Luko lekip chimboy, mi betana mongo. Je verstaan. En die bij abi eenheid front, die bij abi MPS. En mi beta lid zijdes maar dat die. Dus mi aibe shisan ook toe. Dat zei je. Mi tak mi aibe shisan ook toe. Maar sakba. Dan moet ik dat zij benchi. Maar dat zei je, maar dat zij benchi. Beshi na nga san beyere. Want lekip chimboy je bego do bos kopu jides maar je verstaan. Dat bepalen san ibe shi dat pe tak. Teidoro oso. Iwan tak wasan dit maar tegen tak. Hou je mond. Sabi de fosi maar nou. Dus maar tegenwoordig de tachi. Ja, maar pisten dat if je bent taki sap san bet sang de maar bij drie bipota wan sei. Dat was vroeger, maar gelukkig. Laten we hopen, want dat is de bedoeling. We zouden een vrouw hebben, een vrouwelijke president. Ze is gekomen. Oké,
De onderwijzer, de Mawanchi Moromoni. Wat vind je ervan? Ja, maar kijk, onderwijs is Sukumoni. Kijk, mevrouw is ook in het onderwijs gezeten, heeft ook in het onderwijs daar gezeten, begrijp je? En ja, onderwijs is Sukumoni. Sinds zo lang onderwijs is Sukumoni ook. Maar die moet je wel goed betalen, want zijn zijn pilaren. Want de man, Maar broeder, Jaren, over veranderingen kan je moeilijk praten, want dat zeg je van, kijk, doe je dit? Als ik kom, zeg je van, ja, ik ga dit doen, maar op een gegeven moment is het altijd zo. maar hoe lang woont hij al in Nederland? Ik ben laten we even kijken, laten we zeggen 22 jaar. Ik ben langer, maar ik zeg 22 jaar. 22 jaar. En in Nederland ook wordt het een beetje moeilijker. Want we hebben een nieuwe regering, Jette. Hè? Wat vindt u ervan? Want wij moeten werken tot 72 jaar. En met pensioen van NS, begrijp je? En ik kom toevallig van de belastingen vandaag. En ik heb gehoord van, ja, er gaat iets bij komen. Maar, maar AOS, maar we gaan ook iets moeten inleveren. Maar dat wisten we van tevoren. Maar geld, bijvoorbeeld ziektekosten is omhoog. Want alles maar bereiken omlaag. Hè? Ja, maar kijk, door de steun die Nederland geeft aan het buitenland, Moeten wij ervoor opdraaien. ja, op een gegeven moment moet het geld vandaan komen. Maar ja, wij zullen niet met eens zijn, maar we gaan er niks aan tegen kunnen doen. Want ik wil er bij ons doen, dat wil ik doen, dat wil ik doen. Jullie gaan 155 in plaats van 400 gaan betalen. Nou, wat de regering ons doen, het gaat omhoog. Ja, maar zou meneer Wilders het waarmaken? Dat weten we niet. Nee, want hij redt weg. Ja, maar dat zeg ik je. Maar meneer Wilders heeft al eerder gezeten daar. Dus ik weet niet wat hij gedaan heeft en wat hij niet gedaan heeft. Dus kijk, ik ga me niet bezighouden met personen. Ik wil me bezighouden met de organisatie. En oké, je houdt je bezig met de organisatie. Wat zou moeten gebeuren nu? Nou, wat zou moeten gebeuren? Dus dat zaken betaalbaar worden voor ons. In welke vorm? Ja, dat moeten die mensen gaan kijken. Maar zaken moeten betaalbaar worden, want iedereen schreeuwt het. Ik schreeuw het ook, jij schreeuwt het ook, iedereen schreeuwt het. Alas mijn bari. Ja, laat zaken betaalbaar worden. Maar ik was aan het regelen dat ik een prijs om een belasting if bepaalde zaken dus kon boeken. Maar als aan op zou want je per oligono nodig. Voor 61 of naar 81 agota 2 zoveel nou. Ja, Ja, ziet het, hè? If yanga mi walai oli no boom pom go ga Duitsri of ga België go laya oli. Maar hoe kan het dat het daar... Want hier in Nederland betaal je ook het meeste belasting. En alles is duurder dan België en Duitsland. Waar ligt het aan? Ja, no, dat in accident want die Shell na volgens mij naar Nederland. Ja toch? Minus op dit aan die maar volgens mij Shell naar Nederland. En dit trama boom kopu. Moro Nederland naar oli. Dus dat na beleid, na invoerrechterbeleid of naar beleid zou je maar invoeren in ja zo. Ja oli. Laat me want dat mentaliteit de man voor dit. Ja, maar Daar wil ik naartoe. ja, als je de want beleid. Piet Heinzen naam was kleinste daden waren groot. Nou, dus als je ziet het is blijven hangen. Als je Tori, de man bij go overzee, de alles wat staan. Je ziet, jongen, belastingstaf, ja, Holland is een van de duurste. En een winkel, if je gaat Albert Heijn, ja, en noem maar een winkel daar in Lidl in Duitsland, dat verschil biggie. Ja. Maar daarna moet men gaan kijken. Daarna moet men gaan kijken waar het aan ligt. Maar het punt is van, het belastingniveau van Nederland is gigantisch hoog. Is gigantisch hoog. Als je bijvoorbeeld, noem maar op, als je bijvoorbeeld gewoon een lotto koopt. Ja, gaat er zoveel vanaf hier. Koop je een lotto in Duitsland en je wint, gaat er nooit zoveel vanaf. Dus, Geef maar een gek voorbeeld. daarom zeg ik toch, een mentaliteit voor voorzien aan de gwet, aan Piet Hein, Sani, aan de man. Maar wat ik nog wil zeggen even, wanneer gaat u voor het laatst naar Suriname? Wanneer bent u voor het laatst naar Suriname gegaan? Het is een aantal jaren terug. Ik zou januari gaan, begrijp je. Maar door even gezondheidsredenen heb ik het even stopgezet, begrijp je, voor meer controle van de body. En dan ga ik over een aantal maanden ga ik weer. Sinds jaar en dag weet ik van de prijs, ticketprijs, heel duur. Wat vindt u ervan? Ik zie geen verandering. Een monopolie die dan de mensen aan weten. Ik zie geen verandering in komen. En het punt is van, je kan KLM niet boycotten. Boycott je KLM, begrijp je, krijgen we geen mensen die naar Suriname kunnen gaan. Ja? Ga je die mensen zoeken, zoek je andere vliegtuigmaatschappij, je ziet wat er gebeurt. Jan Piet en Klaas stoppen geld in een zak. Ja, die pakt geld, die moet weggaan, die pakt geld, die moet weggaan. Dat hoor je allemaal. Ze moeten voor de rechter verschijnen, maar ze verschijnen niet voor de rechter en ze gaan allemaal weg.
Dus het ligt aan de mensen, het ligt aan ons. Dus, Het ligt aan ons, dus begrijp je. Wij moeten zeggen van, hé, tamaji machuku minuteking. dus dat is hem. Dus Achuku heeft crooked, corruptie. Ja, maar dat is altijd zo geweest, toch? Met tak alles manasera na odi persoonlijk des maf mongo pemikweki tak alles aan wakabunjim. Mi hoop dat wat verandering kon na presi. Adieu. Ajoy, dankjewel en tot de volgende keer. Ja, Baradanga Sajau de Baka, Culturo TV, speciaal voor jou. Rotterdam. En dan natuurlijk, het is altijd gezellig in Rotterdam. Maar wat is er allemaal te doen? Vandaag is het marktdag, woensdag. En dan zijn we blij met Bar Alasma Waswit Odi. Iedereen gegroet. Welkom bij Culturo TV, speciaal voor jou. Dag mevrouw. Hoe gaat het met jullie? Gaat goed. Gaat goed hoor. Geweldig. Blij te horen. Als ik hoor het gaat goed. Wat maakt jullie dag weer goed vandaag? Het mooie weer. Ja. Het mooie weer inderdaad, zeker, zeker. Waar zijn we nu? Hoe heet het hier? We staan hiervoor bij Barrabox. Wij bakken verse Surinaamse barra's. Lekkere barras. Zeker, de allerbeste barra's van Rotterdam. Wauw, nou dat moeten we straks proeven. Maar goed, en jullie zijn, kom je vanuit Suriname of ben je hier geboren? Vertel een beetje over jezelf. Ik ben hier geboren, maar mijn ouders in Suriname. En hoe bevalt het je hier? Ja, geweldig, leuk. Ja, ik hou van Rotterdam, zeker. Dat is altijd leuk. En jij? Ik ben in Curaçao geboren en ik ben sinds mijn 8e hier. Dus ik ben al best een paar jaartjes hier in Nederland en het bevalt me prima ook. Nederland bevalt heerlijk. Maar het wordt wel duurder in Nederland. Hè? De parkeren moet je nou, overal om te betalen. Heb je gezien, er komt een nieuwe regering. Heb je het een beetje gevolgd? Ja, ik heb het wel gevolgd en als ondernemer vind ik het altijd wel spannend. Ja. Want als mensen minder moeten geld hebben in hun zak, ja, dan wordt het een beetje moeilijk. Precies, dan wordt het moeilijker. En wij willen natuurlijk vooral lekkere barra's verkopen. En mensen moeten vooral lekker feestjes kunnen vieren en gezelligheid. En daar horen die barra's bij. Dus we moeten het wel gezellig houden. We moeten het gezellig houden, inderdaad. En kom je vaak in Suriname? Niet heel vaak. Nee. Jij, ga je nog naar Curaçao? Ja, het staat op de planning om weer te gaan. Wanneer ga je weer? Zomer misschien, december, we weten het nog niet. Maar het komt wel. Maar ga je vaak? Nee, dit is niet de eerste keer. De laatste keer dat ik ben geweest, misschien een jaar, 4 jaartjes terug of zo. Ja. Oké, maar goed, we gaan even weer terug naar Rotterdam. Want ik ben hier in Rotterdam, de markt. Hoe is het met parkeren hier? Is het moeilijk om een parkeerplaats te vinden? Wat klagen mensen? Wat horen jullie alle over het algemeen? Ja, op de marktdagen, dus woensdag en zaterdag, is het wel heel erg druk hier. Dus dan is het wat moeilijker om een parkeerplekje te vinden. Vooral met zulk zonnig weer, dan wil iedereen lekker juist naar de markt, iets lekkers eten, wat inkopen. En dat is dan wel wat lastiger hier, ja. Jullie verkopen alleen bara. Wij verkopen barra's, dus boksen met barra's, gevulde barra's. Maar we hebben ook Surinaamse pulauries. We verkopen cassavebal. Eigenlijk alles wat je nodig hebt om een feestje te vieren. Mensen, jullie hebben het gehoord, dus als je iets lekkers wil hebben, kom gezellig hier in Rotterdam-Zuid. En natuurlijk, wij maken van Cultuur maken ook reclame voor Chris Roti Shop. En bij Chris Roti Shop is die lekkere roti, kan je bij Chris halen. Dus mensen, heb je ook een beetje honger, ga ook naar Chris. We maken reclame voor Chris. Maar goed, hebben jullie nog iets te melden? Is er nog iets wat jullie is opgevallen? En je zegt, nou, daar moeten we nog aandacht aan geven. Voorlopig nee, niet echt. Maar als je op zoek bent naar lekkere barra's, zoals voor je feesten, evenementen, je bent van hartelijk welkom bij onze winkel Barrabox bij Petrolielaan 6A. Oké, welke straat zei je? Pretorialaan 6A. Pretorialaan 6A, mensen. Dus kom gezellig, want de koffie staat klaar bijna. Jullie hebben koffie, nou? Ja, we hebben ook zeker koffie. Want deze wijk dat had niet heel veel koffieplekken. En mensen vinden het lekker om gewoon met dit weer lekker op het terrasje te zitten. Kopje koffie of iets fris, sapje. En nu wordt het weer lekker weer, hè? Dus we mogen weer naar buiten. Nou, gezellig. Het is lekker weer, mensen. Lekker naar buiten. En voor een hapje hier lekker aan de Pretorialaan 6A. Oké, dat was het. Dan gaan we verder lopen. Gaan we naar de markt kijken wie we nog kunnen spreken. Oké, thank you, dames. Willen jullie nog mensen de groeten doen trouwens? Groeten van mijn hele familie in Curaçao. Ik ook de groetjes aan iedereen van de familie, zeker. Dankjewel, dames. En tot een volgende keer. Ja, Baradangasa Cultuur TV speciaal voor jou hier. Het is een gezelligheid, een gezellige drukte. Het is druk. Het weer is gigantisch. 18 graden vandaag hier
in Rotterdam, Nederland. En 18 graden in februari. Wauw, wauw, wauw. Ja, dit krijg je misschien 1 of 2 keren is dit voorgekomen in de geschiedenis. Maar goed, we zijn blij. Ik sta hier vandaag zonder jas. En dan genieten we genieten van dit mooi, prachtig weer. En altijd gezellig. Teesje, want toe, Sranasma. Maar we praten met iedereen. Ja, goed, we gaan de markt op. En dan gaan we kijken met wie kunnen we nog verder babbelen. Blijf afgestemd op Cultuur TV, speciaal voor jou. Ja, oké. Ja, Brangasa Cultuur TV hier op de markt. En op de markt, ik zeg het altijd, hè, is je gulden een daalder waard. Meer, dat is het niet meer hoor. Het is er niet meer, hè? Nee, dat was vroeger. Met wie praat ik eigenlijk? Met Henna Kanhai. Hai, Kanhai, wat bekende naam. Ja, maar ik ben van de arme tak, weet je. Amoni staat erop, hè? Klopt, wat dat minabi. Ik ben van de arme tak, dus minaba money. Maar goed, het is niet meer zo dat je gulden een daalder waard is. Nee hoor, dat is het niet meer. Dat was vroeger, was dat zo. En soms als je geluk hebt, kan je nog iets vinden. Maar nergens is een gulden meer een daalder waard hoor. Echt niet. Maar vooral van nieuwe regering komt. En of, want we gaan het voelen. Jette, nieuwe premier. Ik ben zeer teleurgesteld. Maar ik denk zelf dat het een beetje... hij wil het en dan gaat hij met VVD mee. D66, je zou denken, een beetje links. Ja, klopt. Nee, maar hij wil regeren. Hij wil minister-president worden. Oh, dat is het. Dat is, tenminste, dat idee heb ik. Hetzelfde als wat Omtzigt gedaan heeft. Die is meegegaan met PVV. En kijk wat er met ze gebeurd is. Dus ik ben benieuwd wat met D66 gaat gebeuren. En wat vindt u daarvan? Je is jonger, de Rokotanga 72 jaar dadelijk. Toch belachelijk? Ja, opa en oma. Klopt, want weet je wat het is? En de mensen die het minder hebben, die gaan het voelen. Want die mensen beginnen vaak met 18 jaar, 20 jaar. Die anderen, die waar het geld zit, die gaan studeren. Die beginnen misschien pas met 30 jaar met werken. Hun werk is minder zwaar. Dus als die tot hun 70ste zouden moeten werken, voelen ze het niet. Maar hun hebben weer het geld om eerder met pensioen te gaan. Ze zeggen het ook al, hè? Ze merken het ook al. Want de meeste mensen in Duitsland, Coca-Cola zei je bijvoorbeeld, in Duitsland is het stukken goedkoper, noem maar op. Ja, dat is waar. Benzine, alles is goedkoper in Duitsland. Maar je moet wel goed kijken van, is het wel lonend? Wat de mensen doen, ze gaan daar naartoe. Ze kopen allemaal spullen die ze eigenlijk niet echt nodig hebben. En dan geef je toch meer uit dan wat je dacht. Oké, maar goed. Nederland, je ziet het wordt ook harder. Hoe lang bent u in Nederland? Ik ben vanaf 1965 in Nederland. Dus toen was het veel beter, Abeshuti. Veel beter. Het was heel anders. Het was gemoedelijker. En ik denk dat het toen ook wel duur was, denk ik. Want ik was klein. Maar je kon het dragen. Maar nu is het gewoon... voedselbanken had je vroeger niet. En dat heb je nu. Ja, dat bedoel ik, want vroeger was maar massaal de WK Holland. Nu moet je wel 10 keer denken, wil ik nog naar Nederland? Nou, en wat ik begrepen heb, heel veel mensen willen niet meer naar Nederland. Nee. Want Veel mensen gaan naar België, hoor ik. ze gaan naar België. België is iets socialer. Ziektekosten is daar goedkoper. En nog meer van die zaken. Dus ze gaan gewoon vaker naar België. Maar ook België, heb ik gehoord, wordt iets strenger. Want ik ben al heel lang in Nederland. Hoe vaak gaat u naar Suriname? Ik schaam me diep, maar vorig jaar ben ik voor het eerst sinds 30 jaar geweest. En ik heb genoten, dus ik wil dit jaar weer. Dus na 30 jaar? Ja. Ik ben een keertje geweest. En ik jok geen 30 jaar. Ik ben in 2009 geweest, denk ik, toen Gooding vermoord werd. Oh, zo lang geleden, ja. En toen ben ik afgelopen zomer weer geweest. Hoe was het na zoveel jaren om weer in Suriname te zijn? Een vliegtuig landen, door Rosanderij. Gewoon, dit is mijn huis. Hoe raar het misschien ook klinkt, maar dat is het. Het is en blijft toch je land. Is en blijf je land, maar volg je de ontwikkelingen ook? Ja, ik volg het. Je Luku Cultuur TV. Ik kijk dat en ik kijk ook naar de debatten en ik volg alles. Mooi, dat blij om te horen dat je volgt. Hè? Want het is belangrijk, wij Surinamers hier. Want hoe zouden wij kunnen helpen? Want kijk, we zijn jaren hier, maar hoe je hebt ja? Ja, maar weet je wat het is? Met kennis kunnen we ze helpen. Als ze dat willen. Want weet je, we kunnen wel geld blijven pompen, maar dat heeft geen zin. Nee, hoe is het spreekwoord? Leer me vissen, dan vang ik zelf mijn vis.
En dat moeten we... Dus we moeten ze die hengelstok geven. moeten ze die hengelstok geven. En ook vertellen van nou, hoe kan je het beste de mooiste vis halen, weet ik veel wat. En wij zijn geneigd om te ondersteunen. En dan worden de mensen soms lui. En dat is hier ook hoor. Maar nu hebben we een nieuwe regering daar, dus wat zijn de verwachtingen? Ik hoop dat ze kan waarmaken wat ze wil. Maar we hebben ook nog een schaduwregering, volg ik. Want ik zie de vroegere president, die heeft toch het idee dat hij nog president is. Want hij eigent zich zaken toe, vind ik zelf. Net als Jette, feliciteren en nog meer van die gedoe. Hij denkt dat hij nog president is. Dus net als Nederland, hier heb je bijvoorbeeld die Jette gaat regeren, maar het is een VVD eigenlijk regering. Ja, eigenlijk wel. Duidelijk, duidelijk, duidelijk. Ja mensen, je ziet het hier nu op de markt. Het is lekker weer vandaag, februari. Wat vindt u ervan? Want dat krijgen is een cadeautje. Het is een cadeautje en weet je wat het is? Je moet ervan genieten. Want hier in Nederland voor hetzelfde geld is het morgen weer ijskoud. Dus je moet gewoon genieten. Lekker genieten. Wat gaat u vandaag nog doen? Wat schaft de pot vandaag? Ik heb vis gehaald, dus ik ga vis doen met, ik denk, sopropov antroa, weet ik nog niet. Lekker, lekker, lekker. Zo propov antro was altijd lekker hè. Dus aan dat naar Suitsani. Klopt, en gezond ook. Ook dat. Maar het mag niet meer uit Suriname komen hè. Die zo propov. Je mag het wel, als je hier naartoe komt, kan je het meenemen. Zo propov mag niet. Ik heb het gedaan, Heb je het gedaan? maar ik heb misschien geluk gehad. Want dat mag niet. De sopropova hier is niet zo bitter. Want dat ben ik echt een zonde, maar ik zie. Klopt, en dat merk je. Goed, wel, dankjewel dat we lekker hebben kunnen praten. En heeft u nog mensen die je zou willen groeten daar in Suriname of overal ter wereld? Ik wil gewoon iedereen groeten eigenlijk. En ik wil voor iedereen gewoon het beste toewensen. En dat ze krijgen wat ze verdienen. Zo is dat helemaal. Nou, gaat u ervan genieten? Lekker zon? Ik ga genieten, en jullie ook. Dankjewel. Oké, fijne dag. Dag, dag. Ja, Barangasa Cultuur TV nog steeds hier op de markt. En op de markt, ja, we genieten. Het is lekker weer. Zonnetje schijnt vandaag en het is februari. Daar genieten we van. Hi, wat is je naam? Soraya, Hallo, welkom bij Cultuur TV. Vandaag lekker op de markt. Wat ga je doen? ik heb vis gekocht. Vis heb je gekocht. Wat voor vis, weet je dat? Salm, gewoon. Salm, dus je gaat salm koken vandaag. Ja, vandaag wel. Lekker. En waarmee eet je salm dan? Moeder heeft lekker stampot gisteren gemaakt. Dus, Oké, je bent, voor welk land kom je? Ik zie een mooie ketting daar. À la Conde lijkt het wel. cadeau gekregen van mijn moeder voor mijn 20ste verjaardag. Dus ja, vandaar. Zit je nog op school? Studeer je? Of... Ik studeer verzorgende IG, verpleegkundige. En verder werk ik ook in de zorg. En ik ben 21 jaar. Ik kom van Nederland. En mijn ouders zijn wel van Suriname hoor, daar niet van. Dus, Ga je wel eens naar Suriname? ja, ik ben vorig jaar geweest en ik heb genoten. Ja, Wat is zo leuk aan Suriname? Wat is het lekkerste wat je hebt gegeten in Suriname? Want Suriname heeft lekker eten, hè? de nasi. Ja, ik wil echt terug voor de nasi hoor. Ja, ik wil echt terug voor de nasi. Het is gewoon, de jongeren van nu leren niet de cultuur en je leert daar gewoon je roots terug. Dus dat wil ik mijn kinderen ook gaan geven. Ja, lekker. Je bent naar Suriname geweest, je hebt lekker gezwommen, leuke dingen gedaan. En dan denk je vaker naar Suriname zeker. Ja, ik wil heel graag terug. Ik wil daar gaan wonen. Zo mooi is het, hè? Heerlijk. En vandaag hebben we ook lekker weer. We proeven het een beetje. Het is vandaag 18 graden, zo een beetje hier. En wat vind je ervan? In februari nog wel. Zo, ik geniet van de zon. De zon mag vaker komen hoor. Dus, Hey, maar heb je gehoord dat de nieuwe regering, we moeten straks werken, mensen moeten werken tot 72 jaar. Volg je het een beetje? wel, als ik u zeg, ik ben het er niet mee eens. Maar ja, dit is Nederland. Wat kunnen we zeggen? We kunnen alleen zeggen van we kunnen het ermee eens zijn. En we kunnen tegenstemmen. Maar ik weet de volgende keer als ik ga stemmen, ga ik zeker niet op die meneer mee stemmen. Want eigenlijk heeft hij andere dingen beloofd. Hij heeft heel veel dingen beloofd, maar hij komt er niet na. En dat is gewoon heel jammer voor Nederland, want we werken hard voor onze geld. Maar vaak is het zo, hè, dat de mensen in de politiek, soms beloven ze dit, dat, zus, zo. En puntje bij paaltje, krijg je heel ander iets. Wel, dat is wel zo. Wat ik wel goed vind is dat wij als jongeren wel stagevergoeding krijgen. Ik zelf zit al 6 jaar in de zorg en ik heb bijna nooit stagevergoeding gekregen. Dus daar ben ik wel heel dankbaar voor. Dus met de slag aan de ene kant is het toch ook weer goed wat we hebben in Nederland. Zeker. We mogen zeker niet klagen, maar ja, het kan altijd beter in de maatschappij hoor. Geweldig. Oké, het kan altijd beter. Heb je nog mensen die je wil groeten?
Nou, ik groet mijn familie gewoon. En ja, ik dank jullie voor de interview. Wel, dan wij danken jou ook dat je voor de Kamer bent gekomen van Cultuur TV, speciaal voor jou. Brasa jou de Baga Cultuur TV, speciaal voor jou. Hier, Rotterdam nog steeds. En we hebben die dag meneer Faide, wat is uw naam? Robbie. Hey, Robbie Faide. Hij go mee met die Fafio. Ja, lekker man. Februari, hoe de lukt alweer? Echt wel. Nagado zijn konjo. Net sarana tjaren kon. Nou, cadeau. Echt wel. Hey, maar natuurlijk, we praten. Hoe lang is dat Holland hebben? 52 jaar. 52 jaar. Nou, om een liedje was er nou. Om de 2 jaar. Om de 2 jaar, dat is goed. Jawel. Vijf jaar veranderen, vijf go in zijn naam. Want je go, je ziet. Anega sarana. En ik go. No. Nou, dat was van je regering. Nee, maar Arkino. Een kabinet. Met 2 matometers. Wat je bedoelt? De onderwijzeres. De soldaten. De scoutu. Alles maar zij vertegenwoordigt sarana. Zij moeten toegevoegde waarde die sarana. De man hebben. Zo'n kabinet in de man kiest 60% verhoging. Want maar kies 100 doezoen. Ik kies 160 doezoen. Sorry. Wat die verpleegster. Een verpleegster zei Safe Libi. Was maar educatief programma onderwijzeres. Next des man netjes. Des man lombaka money. Safe sanga money. De man heeft bij belasting sarana. De man heeft bij ziekenfonds. Even potty. Moet je betalen bij AZ, hè, voordat ze je aannemen. Je moet, tuurlijk. Drempelgeld. Ja. Maar dat nog kan toch. Uno nasarana, maar brada. Eigenlijk, lukono, atori job tata. Toch? Verzorgingsstaat. Maar net zo de man doen, man. Tak alles maar verzeker. Ongeacht kleur, nationaliteit of geloof. Iedereen heeft recht op goede gezondheid, brada. Naar onderwijs. A infrastructuur, verleden was er A infrastructuur voor serana. Brada, takru. If je rijdt in het, guani keri. Je deed het nakino. Ik was Saramakov Coroni. Je deed het. Alleen maar grote gaten, broer. De nummer is? Nee, maar wie is je nou eens, brada? Eigenlijk de man voor LVV, no? OW. De man doet de standaard voor zich. De biggie probleem, de man biggie los op. Dat heb je wel kabaka. Maar aan je regering zei ik doe wat niet. No. Het is niet veel beter. De man biggie rock, hoor. Daar regering. We zitten op televisie, dat mij krima konde. Arki no, moet tegen wansani. Arki moet tegen wansani. Arki boonsa metaki. Alla de man voor DNA na rotzooi. En moet tegen zeiden de man naar rotzooi. Alla man, mati, familie, kennissen, de mij voor. Laatst ook, de man rega een politiebureau toch? Kan je nog herinneren? De man achtervolg man, de man bij naka adopa. Dat de man rega een scoutbureau. Toch? Pa adopa dat de. Pa de, pa money de. Hey, me tegen eerlijk, mina sarana mama mi ate brodo. Une loko boanga makandra. De chiwang egwe moro faya. Hey, loko strana mi beta grote, mi geboren na grote kombi weg. Api sen dati. Te angre kiri. Igwa buurvrouw. Je vindt me pretty. Te go no. Te buurvrouw jere. Isap sa smaido. Amas mij kibranya. Omdat ze het zelf niet heeft. Is hij toch voor zich bij de sociaal gedrag bij boeren en zijn. Maar no. Maar ben je ratori voor PV verdient 1,4 miljoen. Dat is in een verzaalzaam met Maar dat is met een ratori. Nee, maar in een verzaalzaam met dat. Versta je? Nee, na Santoki toch. Friends en family. Als maar naar Hindustani. En mine discrimineer, mine af Hindustani. Mine discrimineer. Maar aan ook kan, brada, in kan te kwam verhogen voor 1,4 miljoen SRD dat we transma uno manji wan 10 dusung wan onderwijzer dat zij voor die CBA IT dusung. Dat toch de mij taki we kunnen toch niet uitkomen. A dominee toch? At in het eerder sa dominee taki. Taki ja, we hebben het verdiend. Want we kunnen echt niet uitkomen met die 100.000 en nu krijgen we 160.000 en dat is toch niet genoeg. Hé brada, zei dan aan money. Je tek kerkie money, plus je tek lanti money. Dan no sari. Hé, even gado daar, strafjara. Karma ik kwara broertje, no me grap. Maar man, een kerkie man. Amantak en af kerkie. Loko no, arki.
Look nou, met eigen ito alis, mi geboren kombe. Isap Raipur ke na Mahoney land. Dape me bij de mesdinar. Manga mi bigi brada. Iya. Manga mi bigi brada bij de mesdinar. Abra se heeft promes. Raipur. Internaat. Iba een keer ki dape. Mahoney land. De man dat na vervoer maar oplichter. If je bribi wama zei tegen dat if je pot money, God bless you. Of voerman, skop en trouwen. Mensen hebben het gehoord. We hebben lekker weer. Hoe je het als aan de wakker en de wandelen tegen volgens deze meneer. Maar ik denk wat je in je komt. Isa po take koko. Wat denk Te corruptie mopo. Friends even. Luko no wama lek meneer Brunswijk. Me kun nama alasani. Me kun alasma. Ma pa ya belase. Amai bij ome popline. Ome polase amai par. 0,01% belase amai pai. Maar Dan dat- niets. maar dan waarom de regering moet dat? Dat is strong openbaar. Broer, met alle respect. Volg me. Corruptie. Friends en family. Look nog. Apiste santoki kon. Ama potenzoon. A jonkie. Let voor ambassadeur. Ama kies een paspoort voor diplomatieke paspoort. Ama kies toch? Naar Amerika toch? Dek you grabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Na tambum fui ala Wat heeft hij, welke toegevoegde waarde heeft hij? Met actie, welke toegevoegde waarde heeft hij? Niets, nada. Hij is gewoon een junkie. Aan mij fijn pa. Is opzijde. Zijde. Omdat hij maar nog maar geniet moro. En pano de moro. Volgens die pa bij de president. Maar mij fijn pa. Maar arken broer. Moet tegen je wansani. Het alleen moet tegen je wansani. Als een voedsel na rotzooi, na corruptie. Hindustani, Japanese, Blagama, Buskondre man. Look, de Ingis refi, hè. De maap op een nasi. Maar je mag niets dat doen. Je mag geen goud, nee, je mag kot udo, je mag... Dat is een snezi. Snezi de mij te kan Indonesië. Indonesië heeft zo'n biggie busi. Toch dat mij kan bij het hard hout naar Serena. Maar zij liep erop in een biertje. Maar moest maar niet van go to. Nee, maar dat mij takkie. In als je vader maar poeder man. Het is goed te bek op hoor. Het bus. Huh? Hey, dat koot ik de man doen aan zijn ja. Dat je het de man takru. De man bere toe, de man bipchin toe, de man mian toe. Dus je weet dat corruptie moet weg. 100% lek Burkina Faso. If je foro, uno kapi, uno potea strafo. Je go roko junu tuyari, dwangarbeid. Mante zeebiuru je wiki, zeebiuru je ka osabak. Wat ga je voeden? Maar je gaat ervoor betalen. Als aan zijn voer vaststaat. Mensen hebben het gehoord en natuurlijk iedereen heeft zijn mening. En hoe je rijdt dat in een pasiguani keri vromo, want if je rijdt, tak erop bijna in de jaar oorlog. Wageningen broer. Ik wil wageningen. 6 euro maand en we hebben op een foto. Dat ik ook de 9 euro, 11 euro, 12 euro, en dat ik kon krijgen toch. Ja mano, wat ik rustig. Wie tak fawaka, ama tax da festi. Bra, even shit de olo man. Anoka man. Fawu voor straat toe. Boom, biggie olo dat. Of de oorlog dat, want de vorige regering erbij. Maar bij Biggie, maar vanaf nou. Nee, maar dat met dat toch. Ama voor OW, ama doe mijn best. Maar ama klagen ook tot ik money no de. En zonder money no maar is dat weer realiseer next. Is dat weer. En once aan met dat nogmaals, dat zolang uno koma kandra, dus samen nooit aan elkaar boom. Altijd dan. Verleden misschien een dame was, Serena dame. Als maar bij over kuli. Na Serena. No als maar no kuli, no als maar black, maar we zijn Surinamers. Zo is dat helemaal. 100%. 100%. En daarom breed hij dat hij Itakasan duidelijk baga. We zijn Surinamers. Mooi zo is dat. Oké. Je hebt mooi gesproken, je hebt je mening gegeven. En natuurlijk, je hebt bisma erop gekeken. Want badi wan auditor en wat trai dat we tak baga. Wat is het nou? Trajari. Dat is gooi in abisma. Mati sani no de kompe. Dat met dat je toch 52 jaar middenjagba.
Na pas me go asara baka 5 jaar geleden me go om de 2 jaar isabi toch. Mina no afam kanda ap misa familie maar isabi mina sabi. Hey, maar itak want tusan if sana ma ya liba Holland tu of Holland want Holland no dus ko dir tu nga ziektekosten nga de sana di. Brada alasan kon diri ma wansani ja ikan yang ikan drinken if ina money ikan go voedselbank hier wat je ziekenfonds betaalt if je nog maar payeng dan mij pure automatisch if je nog maar paar euro zo dan mij pure automatisch dus alasan ja dan maar op een bon sociaal programma ja maar seranang Gravenstraat if je waka je shem brada walos man nang apche sirip tab de sani me land pes lanti oso so lits wa mina wa boy sa sarati tok da gewoon as my siribira me potom apche tu barki en nasma anu that's my wiki that's my luku is abitok Mooi, dus sociaal beleid moest kon zit kon. makandra Je hebt makandra. if you no ma je makandra no nooit tu no ma je makandra want bevolkingsgroep luko desnezik desnesi apistem go afalida asranang so snesi nanga brasyon matreti nanga refi langa de bigite presi that's so snesi Ja, nee, zit dat, wat moet Suriname nu doen? Zijn de mamos doen, bondro, zit daar kondre bon? en afre de lange beleid de map set buntu want ala de grens op if you go albina i abra if you go nikeri abra not so do restaurant. Mensen, je hoort dat er zoveel te bespreken nog. Moratori def taki de stability baka na wal. Taki tori baka, we zijn blij. Itaki mijn mening. Wat brengt de dag vandaag? Wat zei je? Wat brengt de dag vandaag? Ik woon in Noord, dus ik ben een schoen van een vriend van Suriname komen kopen. Hij wordt 50 jaar. De dames zijn als studia maar op je. Wat aan mijn bereiken dat kan moet groja. Nee, maar wat kennis aan mijn vrienden. Verleden din bego miler saba man. En mi fena ma wat tof man. Isabi tok. Amay roko buntra ma tupching. Isabi amay rij taxi teneti plus amay roko na lanti date. Isabi. Dus de man dat mi lobby. Zolang je roko, zolang je hustle in een full man, dat je me mati. Maar if je doet dopa sani no bokong. Mina altijd mi roko broer, altijd. Alle de man sab me. Jambeta fosi, mi ja 40 jaar. No mi vroeg gewoon Noord. Altijd mi roko. Mooi mensen, dat was het weer. Culturo TV. We zijn hier gezellig met de mensen aan het babbelen. Mooi pokoe op de achtergrond. Gezellig hier. Hier is het heel gezellig. Ja, een mooi pokoe op de achtergrond mensen. Dat ding is heerlijk. Hier gezelligheid een en al. En natuurlijk Vegetori. Goed, we gaan de meneer bedanken voor zijn mening. En we zeggen tot de volgende keer dan maar weer. Oké, broer, hartstikke bedankt en ik wens jullie nog een gezegende dag. Ja, hetzelfde. Ja, thank you. Ja, Brasa, gezelligheid hierin. De zon schijnt, we zijn hier gezellig. Ik zie heel veel Surinamers hier, gezelligheid. Dag meneer, wat is uw naam? Mukesh Ramoutar. Hey, het is gezellig hier. Waar zijn we hier? In Roti Restaurant Pretoria aan de Pretoria Land 72. Het is altijd zo gezellig hier. Altijd. Hier is één cultuur. En dat zijn wij allemaal zijn mensen. Want ik hoor lekker muziekje op de achtergrond. Jongen, het lijkt of even als ik in Suriname ben. Een en al gezelligheid. En daar houden we van. Ja, toch, Stranaman loopt mooi gezelligheid toch. Lekker eten, lekker drinken. Juist wat het leven is kort. Ja, toch gezelligheid. Mooi. En je bent elke dag open. Hoe zit het? We zijn vanaf dinsdag tot en met zondag open. Door de week tot en met zaterdag van 11 tot 9. Zondag van 1 tot 9. En maandag gesloten. Maandag gesloten mensen, dus de rest van de week. U kan longen jagen, gezellig. Wens je wel los aan heerlijk. Iedereen is welkom en geniet ervan. En je mag mensen groeten. Heb je nog mensen die je wil groeten hier op Culturo TV? Ja, alla strana man. Mina wan strana man. Dus mijn baar wan odi. Sorry, gi alla strana man. Dankjewel. En we wensen jou heel veel succes hier in Rotterdam. Pretoria. Groetjes uit Pretoria. Dank u. Oké, dank u. Thank you. En tot de volgende keer. Ja mensen, u ziet het hier in Rotterdam. Pretoria-laan, natuurlijk nummer 54. En dan zie ik een meneer staan. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Angel. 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 Oké. Goed, welkom bij Culturo TV. Wat doet u hier? Ik ben de chef van hier. Wij barbecuen hier. We verkopen barbecue. Dat doe ik hier zo. En wat is lekker hier? Wat is het lekkerste gerecht wat je verkoopt? Wat kunnen mensen nog meer kopen behalve barbecue? Ja, alles is lekker. We verkopen kip, we verkopen carbonade, we verkopen spareribs.
Ja, alles wat voor vlees is, wat we kunnen barbecuen hier. Lekker op het Antilliaanse gerecht. Als ik aan Antilliaanse gerechten denk, dan denk ik aan één ding. Dan denk ik aan, hoe je dat ding weer, papa liefje zo? Bigo batata. Ja. Lekker nee. Ja, satego batata. Nee, dat hebben wij nog niet, maar dat komt nog ook. Maar satego batata komt ook. Dat komt ook, want ik weet, dat is ook een van die lekkere dingen. Ja, sowieso. Dat is ook een favoriet van veel mensen. En die barbecue is lekker hier. Ja, de barbecue is lekker. Oké, hoe lang sta je hier? Hoe lang ben je open? Wij zijn pas 9 weken open. Ja, 9 weken zijn wij open. Voor hier deed ik altijd festivals en zo. En nu heb ik iets overgenomen voor mijn eigen. Kijk hoe het gaat lopen. En ook met Curaçao, hoe lang woon je in Nederland? Ja, ik woon al vanaf kleins hier in Nederland. Vanaf 8 jaar al. En ik ben nu 37 jaar. Dus ja, ik woon al 20 jaar zo al in, 20 jaar in Nederland, ja. Mooi zo. Goed, je mag iets tegen de kijkers zeggen van Kulturu TV. Ja, ik hoop dat jullie bij mij langskomen. Lekker eten, lekker vers eten. Dus dan zie ik jullie graag bij Petrolielaan 54 Anton. Mensen, het is een en al gezelligheid vandaag hier. De zon schijnt lekker, dus ga lekker naar buiten, geniet ervan. En dan kan je lekker eten. Hier heb je de markt, hier heb je heel veel winkels. En natuurlijk, geniet ervan. Deze meneer wil waarschijnlijk ook wat zeggen. Wacht niet. Wat zeggen? Ik weet niet wat zeggen, maar iemand groeten. Dag mensen, was hier iemand hier. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Vernon. Oké, hoe gaat het met jou? Ik goed. Goed. En wat doe je vandaag hier? Wat ga je doen? Wat is je dag vandaag? De zon schijnt lekker. De zon schijnt lekker, een shoppen. Wat kopen op de markt. Wat kopen ook bij Injo. Ja. En dat is het. En dan als je wat hebt gekocht, en dan is het, wat ga je nog meer doen? Want de dag is nog lang toch? Heb je nog iets in petto? Ja, we denken wat nog meer te doen. Ja, voor die dag. Maak die dag compleet. De dag gaat compleet worden. En als je terugkijkt, je komt ook uit Curaçao. Ja. En hoe was het nu in Curaçao? Hoe gaat het nu daar? Ja, daar is 30 graden, daar is veel zon, lekker. En dan ga je vaak terug? Ik heb al was geweest. Ben je pas geweest? En hoe was het? Was het leuk? Het was leuk, ja. En dan is het natuurlijk, gaan we weer gaan natuurlijk. Ja, graag. Als we geld hebben, we graag weer. Is die ticket duur? Want naar Suriname, die ticket is duur. In Suriname betaal je bijna 1800 euro om naar Suriname te vliegen. En hoe is het bij jullie? Bij ons is het verschillende. Die verschillende is die carnaval en die wereldculturen is die ticket duur. Oh, dus een seizoengebonden. Wat er de activiteiten, dan gaan de ticketprijzen omhoog, ook in Curaçao. Maar als ik niet zou willen gaan, weet je ongeveer wat het kost. Hoeveel heb jij betaald? Ja, 500 euro. 500? Ja. Zo goedkoop? Ja. Naar Curaçao? Ja. Met KLM? Nee, met TUI. Oh, met TUI. 500 euro. Hoe lang blijf je? Ja, ik heb, laten we zeggen, 4 weken gebleven. 4 weken voor 500 euro? Het was goedkoper, ik heb gekocht. Nee, dat is 500 euro, dat is goedkoop. Ja, ja. Met TUI. En je mag voor een maand blijven. Ja. Ja, maar KLM is duur. Ja, dan betaal je meer. Oké, dat is duidelijk. Maar goed, nou, heb je mensen die je weer groeten? Ja, ik groet mijn hele TV, ook hele familie. Groetjes. Oké, groetjes, dankjewel en tot de volgende keer. Ja, Brangasa Jou, de Baka Kulturu TV speciaal voor jou hier Rotterdam-Zuid. En op Rotterdam-Zuid is er zoveel te doen. Het is prachtig weer vandaag, heerlijk weer. En wat is er allemaal te doen in Rotterdam? Dag meneer, wat is uw naam? Goeiedag, Ashwin. Ashwin. Yes. Dag Ashwin, hoe gaat het met jou? We zijn er, we mogen niet klagen. Hoe is het met u? Ja, lekker man, ik was shooting vooral met dit weer. En als het dit weer is, dan praat ik graag met mensen, ook met jou vandaag. Zeker. En wat doe je hier aan de Pretoria-laan? Ik heb hier een eigen Surinaams eten, een eigen waarom. Lekker Javaanse eten. Javaans eten. En wie kookt? Een Javaan? Mijn moeder. Allemaal mensen uit Lelydorp. Mensen uit Lelydorp? Ah, dat is het lekker eten. Curaçaoweg, Pichel, Bakabana, Tello. Als je maar zegt Lelydorp, want ik weet, als ik aan Lelydorp denk, dan denk ik, ai boy, daar lekker eten. Lelydorp. En het eten is hier lekker. Altijd lekker, 6,5 jaar al. 6,5 jaar ben je al hier. Mooi man. En wat verkoop je allemaal? Standaard gerechten, nasi, bami, sauto. Maar dan heb ik ook die Javaanse gerechten, berkat. Ik heb ook die lekkernijen, lapis, noem het allemaal maar op. Hoe gaan de zaken? Hoe loopt het? Mag niet klagen. Het wordt steeds drukker en drukker. Ook de buurt die knapt zich steeds meer op. Je merkt ook veel meer Surinamers, maar ook multicultureel. Dat heel veel mensen bijvoorbeeld ook nasi en bami willen eten van andere culturen.
Het is leuk om die mensen bij elkaar te brengen hier zo. Gezellig, hè? Altijd gezellig als je lekker kan eten, drinken. En als ik hier zou komen, hoe is de sfeer? De sfeer is altijd gezellig. Hoe heb je zo? Binnenkomt, Biggie Pokoe is aan. Ligt een beetje aan het publiek. Als ik zie dat ik heel veel Surinaamse mensen heb, dan komt er op tijd Pokoe. En komt... Ja, maar gezellig. Sabako ook, hey, je hoort het mensen, gezelligheid hier. Het is lekker als we dit kunnen meemaken hier aan de Pretoria-laan nummer 14. En dat is altijd gezellig. Suriname, hoe vaak kom je in Suriname? 2-3 keer per jaar. Ben ik aan die... 2 keer, 3 keer per jaar? Ja. Wat doe je daar dan? We hebben daar ook een familiebedrijf in Suriname. Maar daarnaast lekker familie opzoeken, altijd belangrijk. Niet vergeten wie er mensen zijn om je heen. Opa, oma even kijken. Even lekker weer naar de roots gaan. Zo is dat helemaal. Tuurlijk, zeker weten. Dat is hem, Suriname. Dat blijft in ons hart natuurlijk. We gaan graag naar Suriname. En dan vinden we fijn. Maar gezellig kunnen we ook hier lekker klein Suriname vinden. Met eten en drinken. En dat kan allemaal hier aan de Pretoria-laan nummer 14. En de openingstijden hier, wat zijn dat? Ik ben dinsdag tot zaterdag open, 2 tot 8. Lekker strandhangtijden, rustig. Ik moet ook naar huis gaan, ontspannen. Lekker ontspannen wakker worden. Zeker. Want eten is wel vers toch? Altijd. Moet wel. Lelydorp mensen altijd eten vers maken. Zo is dat helemaal. Alles weer in de. Maar jullie leveren ook als ik wil bellen? Ja, we leveren ook via thuisbezorg of je kan ons gewoon op onze 010-nummer bereiken. Kijken even wat de mogelijkheden zijn qua postcode regio. Het heeft geen zin om hier te bestellen als je in Den Haag woont. Geweldig. Maar mensen uit Den Haag kunnen ook weer lekker een dagje uitmaken en lekker hier komen zitten eten. En dat dan? Dan komen ze lekker naar Rotterdam. Op de woensdag is er markt hier. En dan zaterdag? Woensdag en zaterdagsmarkt, ja. Oké, mensen, dus je maakt er een lekker dagje van. En dan kan je lekker eten, drinken, noem maar op. Wij van Cultuur TV maken ook reclame voor mensen natuurlijk. Dus als je zegt van, hey, ik wil voortaan lekker gezellig bij Cultuur blijven, dan mag je je zaak promoten bij Cultuur TV. Tuurlijk, dat is zeker. Dan gaan we lekker in gesprek later. Ja toch, dat is 100% zeker. Ja, goed zo. Mensen hebben het gehoord. Wil je nog mensen de groeten doen? Mijn moeder, voornamelijk mijn moeder. Ma, ik hou van je, want zonder jou hadden we die warung nooit gestart. Geweldig is dat. Maar u heeft het gehoord. Nou, wij danken iedereen die kijkt. Wij van Cultuur TV gaan jullie groeten. Dit was het ook alweer voor vandaag. En blijf afgestemd op Cultuur TV speciaal voor jou. En natuurlijk abonneer, subscribe, deel het, vertel het. Hè? En heb je een verhaal, bel naar Cultuur TV. En dan we zitten aan Tori. Wij danken u voor het kijken en zeggen tot de volgende keer. Bye bye. Zwaai. Ja mensen, hier zijn we weer Cultuur TV, speciaal voor jou. Hier natuurlijk nog steeds op de Pretoria-laan 6A, waar je lekkere bara kan halen. Bara om je vingers vanaf te likken. En dan even, we gaan het even testen. Ik zie 2 heren hier lekker eten. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is Laurens. Laurens, en u? Jan. Jan en Laurens, hey, jullie zijn gezellig hier, het is mooi weer. Wat doen jullie van zo al? Nou, wij zijn een excursie aan het voorbereiden. We zijn docent op een middelbare school in Zeeland. En ja, wij ervaren dat onze leerlingen eigenlijk heel erg vooral gewend zijn aan een eigen cultuurtje. Ja. En ja, we willen ze een beetje uitdagen om andere culturen te ontdekken, denk ik. Hè? Dus we zijn daarom in Rotterdam terechtgekomen. We gaan ze naar het Verhalenhuis sturen. In Belvedere heet dat, het Wereldmuseum. Okay. En ze maken een stop op de Afrikaandermarkt. En dan moeten ze een bara proeven. Maar wij hebben zelf nog nooit een bara op. Dus we kwamen vandaag even voorproeven. Dat is het verhaal. Boom, boom, boom. En de hamvraag is, hoe smaakt het? Ja, hij is lekker. Ja. Hij is lekker. Ja. Pittig ook. Had ik niet verwacht. Die saus, joh. Wat is het? Chutney of zo? Die bara, die sambal? Deze. Chutney. Ja, is pittig. Deze ook. Deze. Maar de bara? Deze. Mango chutney. Mango chutney. Ah ja, voor de rest van de middag staat mijn mond in brand. Maar het is wel, ja, dat maakt het ook een beetje exotisch, lekker. Ja. En dat smaakt naar meer dus. Zeker. Ja. Zeker. Ik wil heel lekker. We gaan 200 leerlingen hier een bara laten halen. 200 leerlingen komen hier om een lekkere bara te halen. En ik heb het hier, ik loop hier en iedereen praat over die lekkere bara daar aan de Pretoria-laan. En dan natuurlijk, als je het zegt, dan is het zo. Ja, zeker. Heerlijke bara. En jullie geven les op de school? En kinderen van hoe oud? Oh ja, we geven les aan kinderen van 12 tot 18 hè? Ja. Die hier komen zijn 14, 15. Ja. En hoe gaat het nu in het onderwijs? Hoe gaat het? Hoe gaan de zaken? We hebben nu D66 premier en hij is voor het onderwijs. Hoe gaat het? hij is echt voor het onderwijs, hè? Ja, we moeten een beetje gaan merken, hè? We moeten een beetje gaan merken. We moeten gaan merken wat hij gaat doen, want hij heeft zoveel beloofd. Maar ik praat met mensen hier op straat, ze zeggen, het is een beetje
Een VVD-regering denken ze, ach, een beetje. Ja, daar lijkt het op, hè? Daar lijkt het op. Ja, wat ze vooral doen volgens mij is in Den Haag heel veel geld sturen naar het onderwijs. Maar ja, dat moet je wel kunnen uitgeven. Dat is een beetje het probleem. We hebben docenten nodig. Ja, goede docenten en die hebben we niet zoveel. En docenten, waarom komen de docenten er niet? Ligt het aan het salaris? Hoe zit het precies? Het ligt niet aan het salaris, denk ik. Nee. Waarom komen ze er niet aan? Want is het werk zwaar? Wat is het? Ja, het werk is zwaar. Je moet best wel tegen een stootje kunnen. Je moet van jongeren houden. En ja, dat is wel iets waar je voor moet kiezen. En dat doet niet iedereen, denk ik. Nee. Niet iedereen. En hoe ervaart u het? Ik vind het onderwijs heel erg leuk, maar ik kan me voorstellen dat mensen er tegenop zien om in het onderwijs te beginnen. Je hebt een klas met allemaal jongeren voor je, die moet je bezighouden. Nou ja, goed, dat is niet niks, dus daar moet je behoorlijk voor getraind zijn. En de eerste jaren zijn pittig en moeilijk en ik denk dat heel veel mensen daar tegenop zien of al snel afhaken, ook weer. Dat zien we gebeuren. Jullie zien het gebeuren. Laten we hopen dat er meer onderwijzers hier naar kijken. Mensen die zeggen, hé, ik wil in het onderwijs. Nou, hier hebben jullie het voorbeeld. Het is leuk, het is gezellig. Je moet ervan houden. Kijk hoe leuk. Hoe leuk. Wij zijn aan het werk, hè, nu. We zijn aan het werk. Ja. Mensen, hoe leuk is het hier? Ze zijn aan het werk en ze zijn lekker bezig met de bara. En het is de voorbereiding op... Excursie, ja, zeker. Zeeland zijn jullie? Ja. Zeeland, dat denk ik aan Vlissingen. Goes. Ja. En hoe ver is dat van Rotterdam? Ja, 3 kwartier rijden? Nou, nee. Uur en een kwartier. Uur en een kwartier rijden. Ja. Heel mooi en dan kan je nog lekker genieten van een bara. Ja, gaan we doen. Zo is dat. Nou, jullie mogen de mensen groeten. De leerlingen, wie je wil groeten, zeg het maar. Ah. Groet aan het Calvijn College dan. Ja. U ook, je mag iemand groeten. Ja, goed aan al mijn leerlingen van het Calvijn College in Goes. Ja. Heren, ik dank jullie. Ik ben fijn jullie gesproken te hebben en ik wens jullie heel veel succes. En zeg het voor. Bara, bara, hier aan de Pretoria-laan. Dankjewel voor het gesprek. Dankjewel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.